provinciale ambities voor cultuur die zullen de komende jaren vooral gericht zijn, ik pak er een paar dood, het bevorderen van de kennismaking met en de deelname aan cultuur, zowel actief als passief. Het versterken van de verbindingen tussen amateurs, talenten en professionals. En het stimuleren ook van de creatieve industrie, die in onze provincie toch nog onderbelicht is, als een belangrijke keten in opkomst, die ook ten dienste stuit van de, laat ik maar zeggen, de gewone economie. En dat wordt nog onderschat. Cultuur is wat dat betreft een tak van sport, als ik het zo mag zeggen, die wordt onderschat, die wat dat betreft in alle opzichten het verdient om aandacht aan te besteden. Deze Lili-Dag is een toonbeeld van verbindingen en dialoog tussen artiesten en publiek. Je zit er ook wat dat betreft lekker kort op. Het is in alle facetten een typisch evenement voor jong, ook al genoeg vanmiddag gezien, en oud. Het programma is in alle facetten een typisch evenement van traditie en vernieuwing voor jong en oud, ik zei het al, vanuit het lijve gegrepen en aan de andere kant uitbundig talent. Van gedreven amateurs zowel als vooraanstaande professionele auteurs en artiesten. Complimenten en dank aan het adres van uitgeverij Tik, zien dan ook hier op zijn plaats. Hier is pas sprake, heb ik maar zo vrij gezag, van een literatuurtik. Leeflu, ik wil u in elk geval bedanken tot je naar mij hebt geluisterd. Er soort weinig of geen rijm in, dat ben ik me bewust. Laat staan alliteratie. Ik wens u desondanks een hele, schone, leuke, plezierige middag toe. Ja, maar het mij niet serieus. Ik heb het zo net al met de organisatie erover gehad. Ik heb vanmiddag echt gewoon nog een paar andere verplichtingen. Ik word graag langer erbij gebleven. Wat mij betreft is dat al een reden om zeker een 4e editie te organiseren. Dank jullie wel. En ik geef nu het woord aan, durf ik te zeggen, Lex Meijer, die is een van mijn prettigste collega's. Ook al hebben we een andere kleur, maar als de kleuren begin geweest, dan krijg je een hele mooie samensmelting en dat moet met cultuur ook gebeuren. Dus de vloer is nu voor dich. Dankjewel. En ja, ik stond eigenlijk een beetje overbodig hier. Nou wel is geopend en dat is terecht. Als ze een gedeputeerde kunt krijgen, dan pak ze een gedeputeerde voor zo'n opening. Daarna komen de burgemeester en nog een heel stuk weer kunt pas de wethouder. Dus, en ze moesten dat ook doen. Nou, ook welkom namens het college van BMW, want we zijn toch blij dat je wel hier zit. Ik heb even overwogen om naar elders te gaan, toch voor de 14e keer. En dan weer hier. Nou, daar ben ik hartstikke blij met. Je hoort mij dialect spreken, dat is van mij lastig in deze zin. Ik ben geboren in Ramun. Ik ben opgereten in Maastricht, dus ik kan ook overgaan op het Maastrichts. En ik woon in Heerlen. En het Heerlens dialect, dat leert ze niet zomaar even. Dat moest ze al speciaal in de cursus gaan volgen, maar dat kan ze niet op straat leren, zal ik maar zeggen. En dat is echt wat ik erg jammer vind. Heerlijk, dat dialect. Zo'n programma heb ik gezien. Ik wens u ontzettend veel plezier vandaag. En ik hoop toch ook weer dat we op niet al te grote afstand de 15e keer ook weer kunnen ontmoeten. Hartstikke bedankt, heel veel plezier. Goedemiddag. Op de markt en een café. Ik dacht, er is een pleitje, ze ligt er wat mee. Even op de zondag, het weekend en door de wijk. Maar toen ik hoorde zag, het duurde het me in de wijk. Een meisje waar ik tegenkom, dus dat wordt die van mij. Rijdt dan Casanova, hij stond me in het gezicht. Ik ben niet Casanova, wie me gestaan met één. Maar ondanks steeds verhouden, is een keer nog stil gegeven. Een meisje, terwijl mij ook niet verval. Het woord is zo verleid en dat is zo vlot te gaan. In goede druk, het was zo zo verleid. Maar toen ik masker afkom, toen was ik vol bescheiden. Meisje waar ik tegenkom, dus dat wordt niet van mij. Smit valt in dezelfde categorie als morgens opstaan. Het is dat het nu eenmaal af en toe moet gebeuren, maar anders zou je het nooit van je leven in je hoofd halen om het te doen. Nee.
hoe je het ook men verkeerd, snoeien is en blijft toch vooral gewoon takkenwerk. Ik denk dom en verstandig, wees net mijn eigen vrouw. Bereiken, schat, du magst ze, we zijn toch al getrouwd. De meisje wat ik tegenkom, zus, dat wordt die van mij. Rijdt aan Casanova, hij sloot me in het gezicht. Ze blijft niet Casanova, wegens stomme en maar ondanks dit verhaal. Op dit moment zijn we op een heel raar eiland met hele rare mensen, waaronder Louieke. Een eenzaam jongetje dat dus op zoek is naar vrienden en liefde. Kerstmis 2011. Ondanks eurocrisis en staken gaat men na het kerstdiner een wandeling maken van kripke naar kripke. Ik weet wel dat Kerstmis niet de vrouw van de kerstman is. En kerstin al evenmin. En kerstmarkt blief krom. Wat moet ik met glinsterende bul en warme arm van ijzelen, schuip en al dat vier als voedselbanken overoren drieën. Ik weet dat het voor kalkoenen en knien slechte tijden zijn. Ook was me die niet ritueel slachten kind. Ze leggen me op de maag. Wat een dag. Het kerstkindje dat ons met liefde moest lokken, is gelukkig met de noorderzon naar de zuid
Soms heb je wel eens momenten dat je als liedjeschrijver in een writersblok zit. En vrij vertaald heet dat een schrijversblokkade. Eigenlijk moet je de blues hebben om inspiratie te krijgen. En als dat niet zo is, want daar beginnen we mee trouwens ook. Met een blues is niet blauw genoeg, dus eigenlijk helpt het niet bij het schrijven van een nummer. Oké. Ik probeer het wel, het lukt me niet. Ik kan nu geen liedjes schrijven. Mijn blues is niet blauw genoeg. Ik probeer het wel, het lukt me niet. Ik kan nu geen liedjes schrijven. Mijn blues is niet blauw. 20 jaar experientie, hij had alle brieven voor mij bewaard. En nu de inhaalschrift bij hem kwam, had hij zijn duur penthouse had hij moeten verruilen voor een kamertje in een verpleegkliniek. En daar had hij maar één ding mee toegenomen, dat was mijn map, mijn ochtend met brieven. Ja. En die kreeg ik toen van hem terug. Ja. En dan zag ik thuis met twee zulke pakken brieven. En ik had zoiets van, ja, dat is zo, daar niks mee te doen. Dus, als het jullie boeit, ik wil een klein stukje voorlezen. Ik heb het boek zo ingedeeld, dus dat ik mijn eigen, niet al te rooskleurige kijk op de Duitsers zet ik neer en dat wordt iedere keer afgewisseld met een hoofdstuk van zijn oorlogsverhaal. Intussen bleef mijn kijk op de Duitse medemens er eentje van zeer negatieve aard. Met mijn ouders vroeg ik me bij het zien van een Duitser van de oude generatie af wat hij wel in de oorlogsjaren gedaan mocht hebben. Was hij misschien een van de velen die na 1945 hun gerechte straf hadden ontlopen? Was deze grijsaard met wandelstok, die zo vriendelijk voor ons zijn hoed lichtte, ooit sadistisch bewaker van een kamp geweest? Soms vroeg wel eens aan zijn oudere Duitser wat hij die jaren had gedaan of waar hij toen gediend had. Het zou ongetwijfeld toeval zijn geweest, maar van vrijwel iedereen kreeg ik te horen dat ze bij het Rode Kruis waren geweest, of kok in de keuken, of koerier. Ik werd met stomheid geslagen. Beneden zag ik niet de gestalte van Mistofeles de portiek uitlopen, maar die poedel. De hond stof over het Vrijthof in de richting van de Savaaskerk, zonder dat ik hem heb teruggezien. Johan nam me bij zijn arm en om zijn woorden kracht bij te zetten, wees hij naar de route die de poedel had afgelegd. Ik keek naar een man die zijn ziel had verkocht. Ik wist niet eens dat zoiets echt bestond. Anna vroeg zich terecht af: kon je iets verkopen waarvan je dacht dat je niet had? Of... En een blanke huid vol gaten en groeven schreeuwt duidelijk en luid. Omarmen, hou me vast, wie op het ritme van de wind. In dit leven, dag en nacht, liefde hart, wit en zwart, vrede, zwak en sterk, mislukking, meesterwerk, tegenstelling keer op keer. Voor en achter, op en neer, arm en rijk, zoet en zout, water, vuur, goed en fout. Geen blik, geen afstoot, geen kwetsleed gezin, vergelogen, duik bedrogen. En ik houd me vast, weeg me op het ritme van de ziel. In dit leven, dag en nacht, leefde haat, wit en zwart, vrede, oorlog, zwaar en sterk, mislukking, meesterwerk, voor en achter, hier op de vloer.
met de trein. Hou je nog mijn OV. Dus ik koos gewoon nog wou. Het kost nog geen cent. Maar een paar man, daar hou je niks mee te maken. Dus ik ging erop uit. Ik stapte de trein in en ik wist niet hoe ik heen ging. Dat vond ik leuk. Ik stapte gewoon op het moment dat ik dat zin in had. En ene keer dat ik dat gedaan heb, ben ik goed eigenlijk in Breda terechtgekomen. Oh, hartstikke leuk. En toen heb ik in de trein dit liedje geschreven. Ik stap in. Ik weet echt niet hoe heen. Maar hij doe ik alles naar mijn eigen zin. Ik kocht me sigaretten. Geen benul, wieso ik dat deed. Ik van een plekje aan de route. Yes. Viergen droet. Viergen droet. Viergen droet. Lui stappen in van mich overigens in. En het is raar, denk ik, dat niemand slikt te zien. Dat de wieg deze lopen snel of niet, het is aan onszelf. De wind kent wij en not in de eigen zin. En als het zich niks uitmaakt, hoe ze steeds of hoe ze geest. Als ze niets verdwalen, het ze altijd in de wieg. De komt ook wel weer Lara en Lars kwamen. Niks aan huis. Weer zien die grondje al. Kijk daar aan de kant. Robin en gegrepen. Stop, stop, stop. Draait Vleger nog even de kop. Het landingsgestel wordt nog goed geklapt. En als dat niet lukt, dan geeft het rap. Wie raakte de grondje en alles wordt zwart. Ik weet nog, ik word totaal verward. Als laatste komt nog een flinke paaf. En toen bleef mijn wekker af. Elk hoofdstuk in het boek heeft de titel van een Nederlandstalige roman. Het eerste hoofdstuk begint met de aanslag. Het was niets persoonlijks. Op een morgen werd ik bij mijn chef Leo geroepen om een volgende opdracht te bespreken, in de week te leggen zoals hij het zelf noemde. Het draaide om een akelig groepje in Limburg. Klein, zeer gesloten, doelgericht en gevaarlijk, dacht hij. Leo was sinds jaar en dag mijn chef. Hij was nog ouder dan ik en eigenlijk de enige met wie ik enig persoonlijk contact had opgebouwd. Hij leek een ambtenaar van het ministerie van Economische Zaken. Grijs, middelmatig, onopvallend. En dat was precies wat een goede spion moest zijn. Maar hij resideerde al decennia lang op de basis. En daar was hij ook al het beste op zijn plaats. Het veld was voor mij. Hi. De eerste aanwijzingen zijn sterk terroristisch, maar het kan ook zijn dat het een stel slechtwillende amateurs is, dat om de een of andere onverklaarbare wijze is opgevallen bij onze broeders van de Duitse inlichtingendiensten. Zo begon hij zijn uitweiding nadat hij had geïnformeerd of ik lekker in mijn vel zat en er klaar voor was. Dat laatste betekende dat ik weer een tijd undercover moest, mijn specialiteit binnen de dienst. En ja, natuurlijk, ik zat lekker in mijn vel en was er klaar voor, net als altijd. Hey. Hey. Hallo? Yo. Mag ik u morgen vroeg even snel vergeten zijn als we nog oplossen?
Excuseer, juffrouw. Kom ik gelegen of hebt u me liever al staan? Misschien hebt u een stratenplan bij u thuis, want ik zou wel op een of andere manier daar willen geraken. Hallo? Sexy Musik in Saarbrücken. Hallo? Sexy Musik! Kom hier bij de voet. Kannst du mir sagen, was sie bis an tun? Mimi, ich wollte doch nicht wollen. Nee, Kind. Ich wollte doch nicht wollen. Nee. Ich suchte doch allemaal sitzen. Toen deed ik aan mijn ventilatiesysteem aan. En ik ga de lucht uit. Dingen als jouw naam was. Mijn excuses, dames en heren, dat het hier gaan zo fout zit. En dat is wel de ambulance zijn. Maar ik ben dus in mijn reden gekomen om hier voor u een stukje operaten te zien. Wat is te doen? Zingen. Jezus zingen. Jo. Zingen doe? Jo. Doe hij zingen? Even de lui. Even de lui? Jo. Doe zingen? Ja. Hé? Ja. Jullie gingen naar auto zetten. Jen voor een große mond hier. Du scheißt dich, Junge. Nee, Mimi, ich habe genau Mond sich dich hinkommen kleren. In de pissen van dit zelfstand. Alleen sterben alleen door vuur. Wer fragt uns, wie es mit mich geht? Ich anders in de lach gebracht, maar de lach, der was dus gebracht. Ich anders mit dem Programm gebracht. Nee, liever, ja, je wordt gezegd. Ik ging een man, theater fängt da la, de lampje da la, en du stehst in je vet. Hey, hey, gewoon, doch dich doch noch mehr, van met dingen van lavera, en lustelig maar lachen. Alleen, steun je alleen. Onder de lui, zoveel en nog alleen. Samen, weer samen. Schwer ik voelen die moed op mijn moed. Ik anders in een lach gebracht, maar de lach, de roze lucht zie maar. Ik was nog klein.
dat moest niet zo overdrijven. Wat ben je van de recht gebeurd? Als ik me zo ziet. En op met de bel gaat, dan verstop ik me gewoon. Ik heb het niet meer. Ik ben bang dat ieder ogenblik dat Elan gaat beginnen. Oh, daar hebben ze het alle. Het is de telefoon. Hallo? Hallo? Het is Ach nee, ja. Oh. Ja, ik ben nog helemaal alleen. Nee, de man is nog helemaal op reis. Wat is er? Die wil ons gezelschap behouden. Alsjeblieft niet. Nee, dat zijn geluiden op de straat. Luistervief, ik kan dich nu net hebben omdat je naar mijn man moet. Die man moet een vel maken. Dat is wel hoog. Luistervief, ik ga naar mijn man en ik neem de auto met. Die man is met de auto op reis gegaan. Dat is wel hoog. En die kent dit drieën. Ja, wat moet ik dan zeggen? Zeker dat ze van gedachten veranderd is. Gans gewoon. Vief? Luister, ik ben van gedachten veranderd. Gans gewoon. Ja, want mijn man die komt naar Helder met de bus. En dan ga ik... Vief? Vief! 5 minuten is die hier. Die is me toch niet vertellen dat ik nu een uur lang in de badkamer moet gaan zitten, hè? In de badkamer? Geen sprake van. Oh. Deze in de houtkas. In de kast? Nee, dat verdom ik. Dat verdom ik absoluut. In de boerkast dan? Nee. En dan denk je nou dat er allerlei vrouwen zijn die allerlei listen moeten verzinnen om hun minnaar te verbergen. En ik moet gewoon tegen iedereen leggen om in een eigen man te verbergen. Zeg, maar denkt ze dat ik dat versta? Zijn Griekse naast. Dat weet ik niet. Toen heb ze hem zelf in het boek goed gezocht. En zouden die oren nu gans plat zijn? Ja, dat hoop ik niet, want wenn ik nu plat heb in plaats van flat, ja, dan ben ik nog net zo wiet, hè. Schatje. Du was toch dat die oog van die gewoon. Die zijn nog een gans grote nagels en flap. Ik zocht dat belachelijk hoe dat mensen. Belachelijk is niet het grote woord, het waar. Ja, precies. En daar kreeg ik een behoorlijk complex van. Bijvoorbeeld het personeel die mijn hoed gaat van Martens. Weet ze wie ze mij door de hunde? Cyrano! Ja, maar iedereen neemde dich toch Cyrano? Ja, en Martens zelf, dat smeerlam. Weet ze wat hij zag? Ik heb hem eens tegen zijn secretaresse huren zingen, hè. Met de vrouw op 1 uur ligt, daar had hij geen kussen met uur, nee. Leuk, hier Danke, ja, Zetje, langzamer dit. Jullie, zondag op de 14e lieve Lieda gehoord. We hoffen dus allemaal weer te treffen op de 15e. En we weten wat dat is, dat zien we nog wel, maar het hangt in lucht dat misschien wel waarom we heel zo kennen zien. Adie, op Hema, Comfort en best en niet te doen. Adie.